Het gebied van Delfland ligt ver beneden de zeespiegel. Wanneer de duinen of dijken zouden bezwijken, loopt het achterliggende land onder water. Stevige dijken zijn dan ook een belangrijk onderdeel van het werk van Delfland. Ongeveer 700 kilometer aan duinen, dijken en kades biedt de inwoners van Delfland bescherming tegen het water en overstromingen. De belangrijkste waterkeringen in Delfland zijn de duinen en de Delflandse dijk langs de Nieuwe Waterweg. De kleinere dijken, de kaden, beschermen de polders tegen het water. Om ervoor te zorgen dat we ook in de toekomst veilig langs het water kunnen leven, worden de dijken en kades dagelijks gecontroleerd en onderhouden. Het gras wordt regelmatig gemaaid, nieuw gras wordt ingezaaid, in de duinen wordt helmgras geplant en de beschoeiing wordt hersteld. Eventuele scheuren of gaten in de dijken worden direct hersteld en dichtgemaakt met grond of klei. In de zomer is er extra aandacht voor de veendijken. Deze dijken kunnen bij droogte sterk krimpen en vervormen, waardoor er scheuren ontstaan. De kade kan hierdoor verzakken of afschuiven. Regelmatige controle is daarom heel belangrijk. Naast het dagelijks onderhoud worden veel kaden versterkt. Ze worden verhoogd en verbreed om ook in de toekomst het water goed te kunnen keren. Bij het uitvoeren van deze werkzaamheden houdt Delfland rekening met het landschap, de natuur en de cultuurhistorie. Bij zware stormen is Delfland extra alert. Bij een noordwesterstorm kan het water heel hoog komen te staan. Bij dit soort extreme weersomstandigheden kan Delfland een beroep doen op vrijwilligers van het dijkleger. Zij controleren de primaire waterkering op scheuren en verzakkingen. Zo nodig kan er direct extra zand worden opgespoten. Delfland zorgt voor stevige duinen, dijken en kades, zodat we veilig en met droge voeten in Delfland kunnen leven.